Ja, gaat goed, gaat goed. Zo. Zo, daar gaan we. Herbergier, bent u daar? Ah, daar is de herbergier. Meneer de herbergier, mag ik u wat vragen? Natuurlijk mag u wat vragen. Wij hebben wat ontdekt. Wij hebben een engel gezien. Ja. En die heeft ons verteld dat hier ergens een kindje is geboren. Oh. Heeft hij ook hier een baby ergens in doeken gewikkeld? Ik zag hier een echtpaar. Een man en een vrouw en een ezel. Oh, En die vrouw die had zo'n dikke buik. net zoals u. Nou, nog dikker dan die van mij hoor, moet ik zeggen. Ja. Oh. En nou, ik heb ze weggestuurd, dus ik heb geen plaats meer. Het is helemaal vol hier. U heeft geen plaats, er is allemaal plaats hier. Moet eens kijken. Ja, nee, ik heb geen plaats meer. Nee. We hebben een mooie schapentocht door Bolsward. De 9e keer dat dit nu gebeurt. En daarin gaan we met z'n allen, als alle kerken samen en ook alle stadsgenoten van Bolsward, gaan we door de straten van Bolsward met allemaal schapen en beleven het kerstverhaal. We gaan op zoek naar het kerstkind. Henk had Monsma-staten in Bolsward met allemaal schapen. En Henk dacht, wat is het mooi om met al die schapen door de stad van Bolsward te gaan en zo het kerstfeest te beginnen. Nou zijn we vlak voor kerst. En zo is Henk al 9 jaar geleden als eerste begonnen. 9 jaar. Ja. Ja. Wij zijn wijzen. We komen uit het oosten. En we hebben een grote ster gezien. En wij dachten bij die grote ster, er moet iets heel bijzonders gebeurd zijn. Hij was zo mooi, er moet wel een koningskind geboren zijn. Ja, maar we zijn een beetje de weg kwijt. Ik zie nu geen sterren. Kunnen we met jullie mee? Ja, graag. Achter jullie aan dan. Ja. Of wij gaan achter jullie aan, we gaan samen. Dank u wel. Fijn, we gaan verder zoeken. Joost zeggen hier alweer weekenden uit, heb ik begrepen. Ja, dat is voor Henk een hoogtepunt. Ja. Ja. En zo beleven wij het ook samen met elkaar, ook met alle kerken samen. Ja. Waarin we op elke plek weer wat ontmoeten. En bij elke kerk gebeurt wat. Jet dit in Bolsward bij de Christ? Ja. Het is een traditie geworden, zo langzamerhand. Traditie. Mooi. We gaan weer. For my child and your child too, I'll sing my day of glory. Keren we de goede kant nog op? We hopen het. Het licht komt van die kant, ja. Dat is wel zo. Ja, dat komt zeker goed. Ja, dat twijfelen we niet op. Nee. En de schapen wijzen ook de weg, dus het moet goed komen. Ja. We hebben overal gezocht in het paleis. Maar in een stal hadden wij dit kindje niet verwacht. En toch, de ster schijnt hier door het dak naar binnen. Hier moet het zijn. We hebben het kindje gevonden.